is altijd een spiegel weer of zo. Dus voor mensen is dat. Voor mensen is het in die onzekere dagen. Geeft het houvast. En dat geeft, is weer een spiegel voor mij dat ik ook denk. Oh ja, dus ook als alles schudt, is het toch een houvast. Ook voor mij, zeg maar. Niet als ik later dementie krijg, maar ook gewoon nu in mijn eigen leven. Dan vraag ik wel eens van, we hebben een tijdje geleden een viering gehad natuurlijk over het verhaal van de storm op het meer. Nou, dat was natuurlijk een tijd geleden storm. En dat is natuurlijk een mooi aanknopingspunt. En dan gaat het ook over stormen in het leven en zo. En dan vraag ik ook van, wat doet u dan? Nou, veel mensen zeggen dan, ja, het is heel cliché, maar die clichés worden dan toch waar. Dan zeggen mensen toch, dan bid ik en dan word ik rustig. En het klinkt zo eenvoudig, maar het eenvoudige is ook zoals het geloven gaat, denk ik, uiteindelijk. En daar leer ik weer vanuit hun situatie voor mijn eigen leven. Want het is eenvoudig, het geloven is eenvoudig. Misschien niet makkelijk, maar wel eenvoudig. En gewoon to the point. En daar gebeurt het.